Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Annie en Jacques Everaerts uit Panningen, die samen met Ton Geurts een gastjoor als Triangel op de bühne hebben gestaan. En als Ton dan in 2001 afhuk, gewoon Jacques, die oorspronkelijk uit Blierenkum, en Annie, dat opgroeit in een zeer muzikale familie in Velde, samen verder. Wie wil je met ons liedjes in ieder geval mensen vreugde brengen? En ik geloof ook dat ons dat heel aardig gelukt is. Blijdschap uitstralen. Ja. Ik ben een beetje een blij ei. Altijd gebleven. Ja. Maar dat hebben we ook bereikt. Hè? De mensen, echt nog mensen die ze tegenkomt. En die komen dichter. Hé, hey, van Tirangel toch, hè? Dansen door toen de ganze nacht. En de wind die wärmde nog zo zacht. Sterren hoog in de lucht. Het was nooit laat genoeg. Als ik dan nog even zie. Die sowieso al altijd schrijven en gedichtjes maken. En dan is Jacques onderwijzer, dus dat was heel goed met die rode pen erin. Dat klopt eigenlijk niet. Hè. Ook van altijd de laatste, dat kun je bij ons dukker vuur. Dat loopt toch niet? Dat klopt eigenlijk niet. Hè? Altijd de laatste, kun bij ons dukker vuur. Dat klopt toch niet? Er zit een wrang iets in, maar daar hebben we heel duidelijk over gepraat. Maar ja, dat klinkt wel lekker. Altijd de laatste, dat kun je bij ons dukker vuur. Maar het klopt eigenlijk niet. Altijd de laatste, dat kun bij ons dukker vuur. Altijd de laatste, wees goed, dus zelf al de deur. Dat gaat geweldig. Zeker als het zo joepsig is, ben ik zo bang dat ik wat mis. Altijd de laatste, Wie sloot zelf al de deur? Was ze toe is geweest en de dag toen ook kwam ze er een tegen, was ze mee op stap was geweest. En dan zei ze, maar wie geen weg werd. Toen hebben we nog een lol gehad. Zei. En toen hebben we een zuur genomen, we zullen niet eerder weg gewoon, voordat we die laatste lol ook hebben meegemaakt. Ja. Nou, dan kreeg ze telefoon van Alf Poel. Dat vergeet ik nooit meer. Gij zit in de finale van het LVK. Nou ja, toen was te klein, daar was de liek, daar waren we door trots op. altijd de laatste, dat kun bij ons weg over. Altijd de laatste, we sloegen zelf al de deur. Zeker als het zo joepsig is, ben ik zo bang dat ik wat mis. Altijd de laatste, we sloegen zelf al de deur. En toen wordt je tweede. Ja, maar ik denk dat dat het allerleukste is, tweede weer. Ja? Ja, zeker wel. Want iedereen zegt dan, als je tweede bent geworden, voor ons werd je eerste. Was ik maar een vleugeltje, dan vloog ik in de lucht. Dan sloeg ik met mijn vleugeltjes, dan had ik pas geloofd. Hey, dat ben je mijn vleugeltje, als dat ook eens was. Zo vallen net die vleugeltjes op het zoel en joek zich zien. Dat deden we altijd mee met de liedjes over toch in kapel. Hoe zegt dat dan? Ja, Sint, dat zijn leuke liedjes, maar je zingt geen kapels. Ja, Dus ja, dat de ging- deur is trots op zijn eigen dialect dus- natuurlijk. Ja. ja. Je mag het ook zeggen, maar ja, het ging niet anders. Dat kregen we niet uit de mond, dat gaat niet. Wat hadden we een liedje van rare vogel, vliegen hier rond. Nou, ben je nog een kinder van het kapelse taal. Zeg, wie zeg je dat hier dan? Je hebt alleen maar mussen. Maar mussen, dat klinkt toch niet in zo'n liedje? Ja, mussen, Dan zijn we ook wel mee in de halve finale gekomen van... we zijn 15 keer in de halve finale van de LVK gekomen, ja. Och, wat hebben we een leven, dit is toch ongekend. Het is toch
liedje maakt, dan gewoon deuren voor de open. Zelfs Jan Taylor had het heel geer gehad. Leuke mens, echt heel leuke mens. Maar die alleen maar pareltjes maken. En hadden liedjes klaar liggen. En wij hadden zelf al tegen liedjes klaar liggen. Wat we en ik hier, we zullen heel hard sparen en cd maken. En toen kwam Beppie, ja, ze zei Beppie van, ja, je mag gewoon gratis voor niks een cd komen maken. Nou, heel leuk. Kom op weer, we liezen er op kiers op weg. Kom op weer, ik dansen op de rode geest. Kom op weer, de zaak wordt op de kop. Stond op weer, want de joes, die zegt erop. We hebben nog 4 cd's mogen maken. Dat was fantastisch dat we die kans kregen. Maar gewoon de eerste cd die liep in een trein, de tweede ging ook goed. De derde dat was omdat we inmiddels al 10 jaar bestonden met Triangel. 10 jaar Triangel, maar dat was een klein cd'tje. Het was een klein cd'tje. En toen we hadden nog in de wens eigenlijk country nummers. Die zou ik nog heel graag willen zingen. Nou, Annie's stem is daar echt voor geschikt. Hè? Voor de country vonden we eigenlijk allebei wel. En toen hebben we dus inderdaad een platte country plaat gemaakt. Soms moest toch de tijden stil blijven staan. Maar wie het mij spiet, ik moet nou echt gaan. Het is nou gedaan, steeds kunt weer redden. Jammer dat ik dat vind. Zo wel eens iemand toen, zet een beetje uit, zeg. toen gingen we bij de bejaarden zingen. Wow, de bejaarden zetten gewoon het tuurapparaat uit, dat is niet meer beveld, hè. Dus die zet een beetje dus wat zachter. Zet die vrouwen zo. Ja, die vrouwen zo. Ik kom niet vast te loven vieren, want ik ben vast te loven gek. Men in mijn hoofd niet dat te vieren. Ik zit hier goed op mijn stek. Is er het te doen in vast te loven slang? Ben ik niet de hooie wilde sterke van? Ik kom in vast te loven vieren. En daarna zitten we in een café gezellig te kletsen, zo, hè. En dan komen er nog andere mensen zitten. Dat is wel te begrijpen dat er ook andere mensen zitten. En die denken gewoon van, oh, zet eens gezellig dat pleetje op van Triangel, dat is leuk. Ja. Nou, het half liedje was nog niet aan de gang. Zet de boutmuziek af. Dat maakt ze ook mee, hè. Nou, niet iedereen heel ervan, natuurlijk. Ja. Het was een boeiende tijd en dan was ook op een gegeven moment denken van, nou, het was een boeiende tijd, laat het nou zo, hè. Prima. Altijd de laatste, dat kunnen jos de komen. Altijd de laatste, we sloten zelf al de deur. We sloten zelf al de deur. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.